Een productiehuis uit Herent is dat. De film vertelt het verhaal van een schminkster die het op een filmset wil schoppen tot actrice. Gelukkig houdt Michelle, de echte schminkster van dienst, het wel bij schminken alleen. Dit is het decor van de film Make-up voor het Lam Gods. Een vreemd decor, een filmset in een kerk. Een film waarin een film verfilmd wordt dus. En die fictieve film gaat over de diefstal van het bekende schilderij, De Rechtvaardige Rechters. We zochten een internationaal bekend iets, ook iets wat iedereen eigenlijk wel wat van weet, dat regelmatig opduikt, zoals het monster van Loch Ness of een witte walvis of zo. Dachten we, ja, wat er altijd bij ons verschijnt is, iemand weet altijd weer waar het paneel van de rechtvaardige rechters is gebleven. Actie. Georges regisseert de film niet alleen, hij schreef ook het verhaal. Het idee kwam er na een babbel met zijn collega's. Dat was zatte praat. Dus na opname van thuis zaten we een beetje na te kaarten hoe dat verlopen was die dag. En toen werd er gezegd, je moet eens iets schrijven. En meestal gebeurt dat dan niet. Maar ik ben direct aan de slag gegaan om te schrijven. Dan zijn er meer mensen aan boord gekomen. Dus ik wil ook meedoen. En dan hebben we voor die mensen effectief een rol geschreven. Dan zijn erbij die zeggen, ik wil een klein rolletje, iets van 3 dagen. Ik wil best een grote rol. En zo zijn we beginnen schrijven. De belangrijkste rol is voor de Leuvense Patsy van der Meren, ook bekend van de serie Thuis. In de film speelt ze Tanja, een schminkster die eigenlijk actrice wil worden. Ze gaat zo'n beetje van alles proberen om daar toch maar in mee te kunnen doen. Het is de laatste opnamedag van de film, dus het is voor haar ook heel spannend. Het moet nu gebeuren of het is te laat. Dus ze probeert van alles. Ze probeert bij de regisseur, ze probeert bij de acteurs die meedoen in de film. Ze probeert op allerlei manieren om toch maar een rolletje vast te krijgen. Zeggen, is dat een herkenbare situatie? Een herkenbare situatie? Niet echt. Voor sommige mensen waarschijnlijk wel. Maar ja, hoe zal ik het zeggen? In mijn geval niet zozeer. Het is niet zo dat ik zo hard push en bijna over lijken zou gaan om iets te bereiken. Dat is in mijn geval niet zo. De echte schminkster van de film is Michelle. Het gebeurt wel eens dat haar collega's echt actrice willen worden. Maar dat zou niet te combineren zijn. Want bij schminken komt heel wat kijken. Daar komt heel veel bij kijken, de voorbereidingen. Ik doe niet alleen de schmink, ik kleed de mensen ook. Vooraf moet er bepaald worden welk typetje dat ze moeten spelen. Dan wordt er dus de kleding bepaald. Als de kleding gekozen is, dan gaan we kijken naar make-up en kapsel, dat het allemaal een mooi geheel geeft. En dan kunnen we pas van start gaan. Hè. Michelle legt Patsy het vuur aan de schenen. Als ze een schminkster wil spelen, moet het echt lijken. Ik ga nu schoonmaken. En een beetje van dit. Schminken. Ben je schminkster? Maar ik ben er wel mee bezig. Allee, het is te zeggen, het is logisch als je op tv komt en als je geschminkt wordt, heel de dagen. Uiterlijk is niet onbelangrijk, dus je bent daar wel mee bezig. Maar ik heb niet die finesse om zo mooi te schminken zoals de schminkster hier. Dat gaat niet. Amai, dat is kei moeilijk. Ja, dat vraagt oefening. Don't move, hè. Nee, dat gaat gewoon niet. Zeg, en zo is acteren, zou jij dat graag doen? Nee, dat hoeft helemaal niet. Ik bedoel, het is te zien hoe gedreven dat je bent en wat dat je uiteindelijk doel is. Ik heb voor mezelf uitgemaakt dat styling en make-up, dat mijn uiteindelijk doel is. Dat ik de mensen daarmee verder wil helpen, met er goed uit te zien. Dus mijn droom is zeker niet van actrice te worden. Valt goed mee, hè? Is het goed? Bah, ja. Allee, Michelle. Hoeveel op 10? Wel, ik vind dat ze het heel goed gedaan heeft. Ik zou het er beroerder van afbrengen moest ik actrice moeten spelen, hoor. Ja? Absoluut, absoluut. Make-up voor het Lam Gods verschijnt begin 2007 in de bioscoop.